muziek maken. Piano spelen vond ik leuk. Dus, en voor de rest natuurlijk met vrienden optrekken. En, maar ja, computers had je natuurlijk niet. Dus ja, piano spelen vooral. Ik denk niet dat ik ergens in uitblonk, dat geloof ik niet. Studeren vond ik niet echt nodig. Ik deed alleen de vakken die ik leuk vond, daar deed ik wel iets voor. En, maar ja, voor het eindexamen moest ik toch een keer iets doen, vond ik. Dan kreeg je dus van de docent kreeg je dus tools om te leren. Dus ik maakte eerst een lijstje en vanuit dat lijstje ging je dan studeren. En daags daarna denk ik van, nou, ik zal eens kijken wat ik nog weet van dat lijstje. Nou, ik wist er eigenlijk helemaal niets meer van. Dus in feite heb ik eigenlijk nooit geleerd om te studeren. Dus ik gaf toen ook maar de moed op. En ik denk van, nou, ik ga maar gewoon op examen en ik zie wel. Ik werd op de basisschool heel erg veel gepest vroeger. Ik had altijd heel snel de stof af, dus ik ging me vervelen. En toen zeiden de leraren eigenlijk van, ja, waarom zou je geen extra stof maken? Is het misschien een mogelijkheid dat jij een klas overslaat? De basisschool is niet echt mijn favoriete tijd geweest, zeg maar, vroeger. Juffen en meesters zeiden van, ja, misschien ligt het aan iets. En mijn moeder die merkte het zelf ook al natuurlijk. En mijn vader ook. Dus die zeiden van, ja, misschien ligt het daaraan dat er iets met jou is. Iets positiefs of iets negatiefs. Geen idee. Maar dat misschien van invloed is op de manier wie jij bent, zeg maar. Een bij de hand de tante. Die er eigenlijk al makkelijk doorheen liep. Te makkelijk. Sprong meteen al van 1 naar 3, groep 1 naar groep 3, las al in groep 1. Was voor ons niet zo heel bijzonder, dat was gewoon zo, klaar. En uiteindelijk in groep 3, 4 kreeg ze het heel zwaar, ze enorm gepest. Getest, bleek hoogbegaafd. Schijnbaar aan het feit dat ik gewoon echt totaal niks deed op school en dan gewoon nog goede punten haalde. Dat ik moeilijke dingen sneller begreep dan, ja, dan de anderen. Dat ik iets meer uitdaging had gekregen, want ja, ik moest gewoon meedoen met de klas. En dan kreeg je een planner en je kreeg wel wat extra dingen van rekenen, maar niet bijvoorbeeld van taal of van de dingen die me echt interesseerden. Ja, Mirthe viel in die zin op dat ze weinig vriendinnetjes had. Weinig aansluiting vond bij de klasgenootjes. En de leerkracht die is op een gegeven moment naar mij toegekomen en die zei van, ze praat het meest met mij en in de pauze komt ze met mij een praatje maken en ik denk dat er iets niet goed is met haar sociale vaardigheden. En wellicht dat het nuttig is om eens een cursus te volgen. Maar dat klinkt een beetje als het pleister plakken op een gebroken been. En toen hebben we besloten om Mirthe te laten testen. En uit die test is gekomen dat ze hoogbegaafd is. Nou, ik kon al lezen in groep 1. Ik kon echt bijna alles al lezen en ik kon ook bijna schrijven in groep 2. Dus ja, dat is niet heel normaal voor een kind van die leeftijd. Ik heb niet zoveel gedaan. Ik heb een klas overgeslagen uiteindelijk. En dat was wel fijner, maar het was nog steeds niet mijn niveau. Ik heb wel uitdaging gekregen en ik heb ook minder normaal werk hoeven doen. Maar ik denk niet dat het genoeg was, want ik was nog steeds als ik een paar uur van tevoren klaar en had ik niks meer te doen. Op de basisschool was ik heel lui. Ik deed eigenlijk nooit iets. Daarom hebben ze mij ook niet een klas over laten slaan. Want qua kunnen kon ik het wel, maar qua ook daadwerkelijk doen deed ik het niet. Dus ja, wat dat betreft heb ik daar een beetje een achterstand op gelopen. En ik heb ook dyslexie, dus dat vertraagde mij ook. En daarom ben ik in de vierde klas blijven zitten, omdat ik het niet meer voor elkaar kreeg. In groep 7 ben ik naar een andere basisschool gegaan. In de eerste basisschool daar had ik heel veel, gewoon dat ik de les mee moest doen, dat ik geen extra uitdaging kreeg. Gewoon standaard je boeltje moest doen en dan klaar. Toen heb ik een achterstand opgelopen, met name ook qua taal. En door mijn dyslexie ben ik daar niet in goed begeleid. Dus daar werd het heel moeilijk. Toen ben ik naar een andere basisschool gegaan. En daar kreeg ik veel meer uitdaging. Toen zag ik meteen mijn punten gingen heel erg omhoog. En ja, zodoende hebben ze het daar wel geprobeerd om bij te spijkeren. Maar het is niet meer helemaal gelukt in de laatste anderhalf jaar. Nou, ik vond er gewoon echt helemaal niks aan.
En ik vond het niet interessant. Ik vond dat ik er niet echt iets leerde of zo. Dus wat ik snel begon te doen was mezelf verstoppen of zo, zodat ik niet naar de les hoefde. En ging ik bijvoorbeeld, vroeg ik aan het begin van de les of ik naar de wc mocht. Bleef ik daar onder de wastafel zitten wachten totdat de bovenbouwers langsliepen. Dus als de bovenbouwers langsliepen, dan wist ik ongeveer 5 minuten, dan begint de pauze. Dus dan ben ik op tijd terug voordat de lerares iets doorgeeft dat ik lang weg ben en hoef ik verder geen les meer te volgen. En verder, omdat ze wel inzet wouden zien, en dat had ik ook in de gaten, zorgde ik dat ik altijd opdrachten af had. Die maakte ik niet zelf, want ik kwam erachter waar de antwoorden lagen. Dus ik schreef altijd antwoorden over. Vandaar dat ik ook een VMBO-advies kreeg aan het eind van groep 8. We hadden wat dat betreft wel meerdere kinderen die wel hoogbegaafd waren, of wat dat betreft heel slim. Maar er waren wel een paar kinderen die, zoals ik en een paar anderen, die waren toch wel echt buiten gezet en minder mee omgegaan door de stoerdere kinderen. Stoerdere. Ik had wel een paar echt, daar ben ik wel heel blij mee, geweest. Ik denk dat ik wel echt een paar hele goede leraren heb gehad. Die hebben me wel goed gesteund, et cetera. En de stof was wat dat betreft goed te doen. Ja, ik ben er eigenlijk best wel makkelijk doorheen gegaan, et cetera. Van groep 3 tot en met groep 7 heb ik eigenlijk gewoon me altijd wel verveeld in de les. Het was mijn AVI-niveau, mijn eerste test. Toen had ik meteen AVI 8 en daarna was het meteen klaar eigenlijk. Ik kan snel lezen, ik kan goed lezen, ik heb nergens echt problemen mee. Dat vervelen is wel een punt. Alleen dan is de overschakeling naar de middelbare school zo groot. Dus dat is wel iets dat eigenlijk heel onhandig is. Dan hoop ik dat je dat inderdaad op het aanmeldingsformulier hebt opgeschreven als ouder. Want daar ligt voor ons wel een heel belangrijk beginpunt. Vervolgens gaan we een dossieranalyse doen. Zodat de talentbegeleiders even kunnen kijken hoe ging het op de basisschool. Waar liggen aandachtspunten? Wat heeft geholpen? Wat is nog lastig voor je? Komt een startgesprek met ouders en de leerling zelf. En eigenlijk al heel kort daarna komt het studievaardigheidstraject. Omdat we weten dat hoogbegaafde leerlingen vaak niet voldoende hebben leren leren op de basisschool. Niet genoeg tot leren zijn gekomen. Dus daar willen we ze bij helpen. Opgedeeld in 3 vakgebieden. Alpha voor de talen. Beta voor de wiskunde natuurkunde vakken. En gamma aardrijkskunde, geschiedenis, biologie enzovoort. Daarna ben ik naar de MTS gegaan, omdat ik niet al te hoog durfde te grijpen. Ik was toch tenslotte middelmatige leerling. Dus, maar de MTS was eigenlijk allemaal veel te makkelijk. Ik deed daar helemaal niets meer voor. Toen deed ik dus helemaal niets meer. De praktijk, solderen, dat kon ik niet, want LTS'ers die konden dat. Die gingen solderen, zag er naar de hand prachtig uit. En als ik ging solderen, dan werd het een beetje zwart, begon allemaal te stinken. En dan viel het helemaal uit elkaar. En ja, dat kon ik dus niet. En de theorie, dat was allemaal veel te makkelijk. Daar deed ik helemaal niets meer voor. Dus ik werd na een jaar werd ik gewoon verwijderd. Van de school verwijderd. Omdat ik onvoldoende presteerde. Dus toen ben ik getest. En toen is er dus uitgekomen dat ik hoogbegaafd ben. En sindsdien hebben de leraren daar denk ik wel rekening mee gehouden. Omdat het natuurlijk toch verklaart waarom je zo bent en waarom je zo doet. En er is ook een keer een observator geweest, zeg maar, die mij dan een hele dag geobserveerd heeft en gezegd van, nou, Floor is een rustig meisje of onrustig meisje, of de manier waarop ze dingen aanpakt is zus en zo, en ze heeft meer verrijking nodig in de stof die de basisschool haar biedt. School kon haar niks bieden, zei ze. Ze hebben gekozen voor een andere school, dus ze hebben naar Montessori school gegaan, Elsneind. Daar heeft ze het goed gehad, daar heeft ze nog een jaar over geslagen en uiteindelijk is ze op de 10e hier naar het gymnasium gegaan. Ja, de test zelf snapte ik natuurlijk niet, ik was niet zo oud. Ik dacht, wat gebeurt er nou? Er zijn heel veel vragen. En toen de test gebeurd was, toen kwam er uit dat we hoogbegaafd waren, of ja, ik en mijn broer dan. En toen zouden er dingen op school moeten veranderen, maar dat is eigenlijk niet gebeurd. Uiteindelijk zei ze, nou, dan kan je 2 groepen overslaan, maar dat vond ze mama ook niet goed. Toen bleef ik in dezelfde groep. Toen heb ik toch groep 7 overgeslagen midden in het jaar. En
Toen kwam ik in groep 8 terecht. Toen ging ik naar Socatos. Ik geloof dat het in groep 5 was dat ik een onderzoek gedaan heb. En daar kwam uit dat ik hoogbegaafd was. Mijn ouders die hebben me wel geprobeerd om meer te stimuleren en meer uitdaging te bieden. En ja, ik denk dat het in het begin ook wel lukte. Maar op een gegeven moment gaat het niet meer. Dan moet het ook vanuit de school komen. En dat heb ik echt gemist. Nou, het niet kunnen leren, dat is omdat ik vroeger door mijn hoogbegaafdheid makkelijk zonder iets te doen hoge punten haalde. En ja, dat proces van gaan leren, dat wordt denk ik op de basisschool al aangeleerd om met kleine stapjes stof te gaan leren. En als je dat niet aangeleerd hebt, dan kun je dat later, kun je daar niks mee, want je kunt het niet. Eigenlijk deed ik helemaal niks op school. En toen liet ze mij testen wat... toen gingen ze kijken hoe goed het ging met lezen, zeg maar. Dus het zou best al de derde klas zo zijn geweest. En toen dachten ze, hij moet lezen bijles, want hij leest nooit, hij loopt heel erg achter. En toen bleek dat ik gewoon al AV-niveaus hoger zat dan de rest van de klas. Dus toen dacht ze, nou, dat is wel opvallend als hij niks doet en hij doet het. En toen zijn we een testje gaan doen. En toen bleek ik toch wel echt hoogbegaafd te zijn. We hebben hier op school hele slimme leerlingen, hele getalenteerde leerlingen. En de ervaring leert ons dat het met die leerlingen niet vanzelfsprekend goed gaat. Heel veel van die leerlingen lopen er tegenaan dat ze blijven zitten of dat ze het heel moeilijk vinden of maar net met de hakken over de sloot overgaan. En wij vinden het als school belangrijk dat alle leerlingen hier tot hun recht komen. Wij willen recht doen aan verschillen. We willen dus tegemoetkomen aan de behoeftes van de zwakkere leerlingen aan de onderkant. Maar zeker ook willen we tegemoetkomen aan de talenten van onze leerlingen die juist helemaal aan de bovenkant zitten. En voor hun moet het ook een plezierige tijd zijn hier op school. En succesvol. Nou ja, ik denk wel dat we voorzien in een extra prikkel. Maar ik zou die extra prikkel nog eigenlijk veel nadrukkelijker uit willen delen. We doen masterclass. We hebben talentbegeleiders. Die leerlingen kunnen volgen, coachen, meer individueel rondom studievaardigheden. Maar de prikkel om alert te zijn, als jij dingen snel snapt, moet je ook in de les zelf krijgen. Anders ben je gewoon snel weg met je aandacht. En dat zou ik nog wel meer willen. Dat is de noodzaak om te gaan verdiepen, verbreden en verrijken. Toen ik op het conservatorium zat, in het eerste jaar, werd ik opgeroepen voor militaire dienst, in ieder geval voor de keuring. En daar zit ook een IQ-test bij. En die IQ-test wees uit dat ik, geloof iets van 145 IQ had. Nou, ja, daar sloeg ik een beetje van achterover, want daar had ik eigenlijk nog nooit iets van gemerkt. Maar ja, gaandeweg snap je eigenlijk wel wat je nu ziet bij sommige hoogbegaafde kinderen. Het is gewoon, hetzelfde is mij overkomen. Niets begrepen, niet de goede tools gekregen. Je hebt het eigenlijk veel te gemakkelijk gehad in het begin. Dus, en nu nog steeds, als ik verder studeer, ik studeer voor een bachelor, maar op het moment dat het wat moeilijker wordt, haak ik af. Ik heb nog nooit leren studeren. Ik heb 3 bachelortitels, maar geen mastertitel. Want ik zeg al, als het dat moeilijker wordt, ik weet nog steeds niet hoe ik moet studeren. Dat zit er nog steeds niet op. Ze bloeide op. Dit is eindelijk wat ik wil. Zij was ook degene die zelf besloten heeft om groep 7, 8 en 1 jaar te gaan doen. Omdat zij naar die middelbare school wilde. Die vakken, die interesseerden haar en daar wilde ze bij aan de slag. Als je alles alleen maar aangereikt krijgt via een boek wat je moet leren en lezen. Ik denk dat dat voor meerdere mensen, niet alleen voor mij, dat dat heel eenzijdig is. En ik denk dat mij dat op een gegeven moment ook een klein beetje demotiveert om iets voor school te doen. Die talentbegeleiding die helpt jou daarbij om bepaalde dingen aan te pakken. Of als jij te druk hebt of je overziet het niet meer, dan word jij daarin begeleid. Het is dan een leraar en die spreekt dan 1 keer in de zoveel tijd met je af. En die heeft met je over gewoon hoe het op school gaat, of je punten goed zijn, of je nog gemotiveerd bent, hoe je werkhouding is. En die reflecteert samen met jouzelf hoe het gaat op school en hoe je dingen beter zou kunnen aanpakken. Ja, ze helpt heel goed en ik weet wat ik moet doen. En ik heb ook bij talentbegeleiding hebben ze tegen mij gezegd van, als je je verveelt en je moet toch opblijven letten, dan kan je gaan tekenen. En, want als ik teken, dan sla ik gewoon op wat de leraren zeggen, maar dat zagen ze eerst niet. Dus dat hebben ze doorgegeven aan de docenten. En nu kan ik gewoon tekenen onder les. En dan snappen de docenten ook dat ik het meekrijg. Ja, ik heb gewoon kunnen doen wat ik leuk vond. En dan
ja, gewoon extra lastige dingetjes. Nou, dat doet je als ouder beseffen dat je wel heel veel kunt willen voor je kinderen, maar dat je er vaak zelf niet over gaat. En dat het wel heel prettig is als het dan op de middelbare school voor je kind een stuk beter gaat. Ja, ik zit bij Socrates en dat is wel heel fijn. Dus ja, het is wel jammer dat ik er maar 1 uur kan, want het is wel echt begeleiding daar en extra werk, zeg maar. Hier op het TBL zitten toch de kinderen die wat sneller en makkelijker kunnen leren. Dus daarmee krijgen ze ook wat meer gelijke geesten en werd het natuurlijk wel wat makkelijker. En ook voor haarzelf een stukje erkenning van, ja goh, ik ben dan misschien wel iets slimmer, maar ik ben eigenlijk ook niks aparts. Ik heb op masterclass gezeten. Dat is een extra klas dat je 3 uur in de week iets anders doet. Je kon 3 keuzes maken. Ik heb het science gedeelte gekozen. Dat is, daar ligt mijn interesse ook. En daar heb ik wel veel extra uitdaging gekregen. Ja, ik denk dat als een docent het weet, dat hij wel ermee om probeert te gaan. Maar ja, in hoeverre kan dat? Dat is een beetje de vraag. Want een docent kan maar een bepaald gedeelte van zijn les afwijken. Anders dan haalt hij gewoon de lesstof van een jaar bijvoorbeeld niet. Dus we hebben nu een beleidsnotitie geschreven en eigenlijk hebben we daarin onze wensen voor de toekomst verwoord. Wat we willen is dat we een aantal begeleidingsmogelijkheden kunnen aanbieden aan onze hoogbegaafde leerlingen. We willen graag dat ze vanaf de start, dus vanaf de start in de brugklas, bij ons in beeld zijn. Dus de talentbegeleiders en onze zorgcoördinator maken kennis met al onze hoogbegaafde leerlingen. Vanaf dat moment worden ze eigenlijk in beeld gebracht. Wie ben je? Waar heb je behoefte aan? En weet ook dat wij er op school zijn om je te begeleiden als het nodig is. Dan bieden we een studievaardigheidstraject aan. Een studievaardigheidstraject buiten de lessen om, speciaal voor hoogbegaafde leerlingen. Dat is eigenlijk wat elke hoogbegaafde leerling krijgt. Vervolgens wordt het traject op maat. De ene is succesvol, is zelfstandig en die zal zijn weg wel weten te vinden. Een ander loopt echt tegen heel veel dingen aan. Komt er pas in de tweede klas of in de derde klas pas achter dat hij moet leren, dat hij zich daar geen raad mee weet. En op dat moment hebben we onze talentbegeleiders die in coachingsgesprekken gaan vaststellen wat nou die behoeftes zijn. En die behoeftes die gaan we doorspelen aan onze mentoren en vakdocenten. Als een vakdocent weet, maar deze leerling moet echt sneller door de stof kunnen, nou dan gaan we dat aanbieden. Hè, dat is het compacten van de leerstof. En blijkt nou bijvoorbeeld dat dat onvoldoende is, maar dat er nog veel meer nodig is, dan willen we er naartoe dat we in onze open leercentrum wat we gaan maken, daar kunnen leerlingen dan naartoe buiten de lessen om of tijdens gedeeltes van lessen en onder begeleiding kunnen ze daar zelfstandig verder werken. Het lastige is vooral het schoolsysteem, want zij moet zich gewoon aan bepaalde regels houden en er zijn gewoon bepaalde vakken en bepaalde kennis die je moet hebben om je diploma op die manier te halen. En ik denk dat dat verder wel een probleem is, want zover de leraar met me om kunnen gaan, gaan ze gewoon goed met me om. Het enige wat uit zou kunnen maken is gewoon als er op gewoon überhaupt een andere manier les zou worden gegeven. Op een andere manier getoetst, want mijn manier is het niet om iets uit mijn hoofd te leren en dan de constante zelfde opdrachten erover te maken, maar steeds iets uitdaags te zoeken. Socrates is een manier die je kan helpen om te leren. Vooral ook om te leren. En ik vond het zelf wel heel fijn. Ik ben er in de basisschool dus vrij snel doorheen gevlogen. Gewoon met gemak, dit ging, dat ging. Ik hoefde er eigenlijk niks voor te doen. En dan kom ik op de middelbare school in de eerste. En dan is het meteen van, wow, ik moet dingen doen. En daar heb ik nooit leren te doen. Dus daar heb ik dan meteen moeite mee. En vandaar dat ik nu waarschijnlijk ook wel een grotere achterstand heb op de anderen. Want ik heb wel gewoon moeite met dingen doen. De overgang van basisschool naar middelbaar was wel heel erg groot. Want op de basisschool deed je gewoon niks. En op de middelbare, dan moest je ineens eens werken. En dan ging het ineens al moeilijk en het waren geen perfecte dingen meer. Dus dat was ik wel even schrikken, ja. In de eerste ging dat allemaal nog wel. In de eerste deed ik wel wat, maar het hoefde niet heel veel. En toen in de tweede, toen sloeg alles over, want toen werd de stof net te veel en toen klapte alles dicht en toen ben ik blijven zitten met 15 onvoldoendes op mijn rapport. Dus ja, het is volgens mij gewoon de ordening. Ik kan dingen makkelijk oppikken, alleen in mijn hoofd weet ik niet waar ik het moet indelen, wat ik ermee moet doen. Dus alles wat ik opvang, dat weet ik ook ongeveer meteen.
Alleen, ik kan het heel lastig terughalen. Ja, ik heb nou in de loop van de tijd heb ik via school en via huiswerkbegeleiding bij Studiekring heb ik dat geleerd. Van hoe je dat moet ordenen, hoe je moet plannen, samenvattingen maken. Dat zijn eigenlijk, als je die basis allemaal weet, dat is eigenlijk het belangrijkste wat ik denk dat je eerst zou moeten leren voordat je op de stof ingaat. De afgelopen jaren is het eigenlijk zo geweest dat we vooral Socratos hier in huis hadden. Socratos is de bovenschoolse plusklas en zij zijn hier op de donderdagochtend en onze leerlingen kunnen daar 1 of 2 uur per donderdagochtend naartoe. En daar ontmoeten ze gelijkgestemden en ze kunnen daar verbreden, verrijken, verdiepen. Binnen de lessen is het een stuk lastiger. We werken met een gewoon lesrooster van 50 minuten en een docent heeft 30 leerlingen in de klas. En het is hartstikke moeilijk om dan tegemoet te komen aan al die onderwijsbehoeften. Het mooie is dat we op dit moment de toezegging hebben vanuit het Hooghuis dat onze hoogbegaafde leerlingen ook zorgleerlingen zijn en dat ze speciale onderwijsbehoeftes hebben. En het mooie is dat daar ook een financiële consequentie aan zit, dus dat we nu geld kunnen vrijmaken en tijd kunnen vrijmaken, waardoor we talentbegeleiders hebben bij ons op school. 3 leerkrachten worden op dit moment geschoold en werken heel nauw samen met onze zorgcoördinator. Zij kunnen de leerlingen buiten de lessen begeleiden. En aan de andere kant kunnen we op dit moment uit elke sectie 1 of 2 mensen faciliteren. Zij kunnen zich op beperktere manier scholen en zij kunnen aan de slag om leerstof te compacten. En een compacte leerroute blijkt essentieel te zijn voor hoogbegaafde leerlingen. Ik denk dat leraren zich beter zouden moeten verdiepen in hoe leerlingen zich voelen op school. En ik begrijp dat het heel lastig is aangezien er weet ik veel hoeveel leerlingen zijn hier op het TBL. Maar als een leerling iets heeft waardoor diegene moeilijker of makkelijker kan leren of meer of minder uitdaging nodig heeft, vind ik dat vooral de leraren daarin begeleid moeten worden en niet alleen de leerlingen. Puur lestechnisch, onderwijstechnisch zou ik willen zeggen van compact vooral de stof. Dat ze sneller door die stof heen kunnen, op eigen tempo, zonder dat alles een paar keer uitgelegd moet worden bij de vakken waarbij ze dat aan kunnen. Je hoeft niet per se echt veel aandacht eraan te besteden, maar als je gewoon zorgt dat die leerlingen, de hoogbegaafde leerlingen, weten wat ze moeten doen en wat ze kunnen doen, dat scheelt al heel veel, denk ik. Dat ze niet gewoon niks zitten te doen. Nou, ik zou het gewoon fijn vinden als, als de leraar niet alleen aandacht zou hebben voor de mensen die het uitzonderlijk slecht doen, maar ook voor de mensen die het gewoon veel beter doen dan de rest. Heel veel minder herhaling, vooral bij de talen. Echt heel veel minder herhaling. Ik denk dat leraren soms een neiging hebben om te denken dat een kind per definitie minder weet of minder snel denkt. En soms kunnen leerlingen een heel goed advies geven aan leraren ook. Wat ik merk is dat bijvoorbeeld leerlingen soms van een leraar iets moeilijk kunnen vatten of begrijpen. Maar als een medeleerling het vertelt, dat het veel beter valt. En daar zou een leraar veel meer gebruik van kunnen maken. Betrek de leerlingen bij de les. Daag ze uit om toch erbij te blijven. Of als dat niet lukt bij een les, geef ze meer vrijheid en laat ze het zelf uitzoeken. De enige verandering die er eigenlijk gemaakt zou kunnen worden is dat het niet altijd op dezelfde manier lesgeven is en ons stof laten maken en zo door laten nemen. Want het zijn altijd dezelfde opdrachten in de boeken. Maar een keer iets anders, een keer misschien een los projectje of een keer via een los onderzoek of een filmpje maken of wat dan ook, iets creatiefs doen. Wij hoogbegaafden willen graag meer begrip en uitleg, omdat we het echt nodig hebben. Het enige wat je hoeft te doen is mensen mogen laten selecteren wat ze zelf kunnen maken. Want dat weten ze zelf beter. Ze kunnen zichzelf beter inschatten dan jullie ons kunnen inschatten. De essentie van het beleid is dat wij hier onze leerlingen willen kennen en willen weten wie die is en welke onderwijsbehoeften die heeft. En daar willen we vorm aan geven. En op het moment dat we met elkaar in gesprek zijn en dat we de leerling kennen, dat we de ouders daarbij betrekken. We hebben betrokken docenten hier op school, we hebben bevlogen mentoren en we hebben een goede zorgcoördinator en die talentbegeleiders er nog bij. Met elkaar kunnen wij ervoor zorgen dat we die leerling zo goed mogelijk volgen en zo goed mogelijk onderwijs geven.